het klusteam World Service Broeksterwaard en omstreken, die stiert veel kleer om de handen uit de mouw te steken. Op hokker wijze debat en hoe dat gaat en van waar en waarom en neem maar op. Dat jij we zelf van Johan en Tjitske, maar Johan en Tjitske zitten. Dat is wat makkelijker, hè? Ja. Nou, Tjitske. Zeker. Het World Service Team. Voor de mensen die het nog net weten. Wat is dat? Wat houdt het in? Wat houdt het in? Nou, wij beginnen met 24 jongen uit Broeksterwaard en omstreken volgend jaar naar Rwanda. Met de organisatie World Service. World Service is een organisatie die Afrika bepaalde gebieden werd ze heen en iets van oorlog. En in dit geval gaan wij naar Rwanda en gaan we daar een kleuterschool bouwen. Samen met de meesten uit de lokale bevolking daar. En zo zijn we bezig om een bepaald bedrag te genereren. En waarvoor dat we heen kennen. En onderwijs komen we van alles zien wat we doen mee om dat bedrag te genereren. Okay. En zo komen we bij het klusteam. Bedrag? Wat voor bedrag maak kon denken? €130.000. Dat is nog wat, hè? Dat is zeker een heel bedrag, ja. En hoe zijn we dan onder het bedrag komen, Johan? Nou, we hebben een klusteam op ons naam. En de klusteam, daar zit vier mensen in. En dan kunnen we nog opschalen. Dat is geen probleem. En ja, om die klussen, dan worden we klussen doen, maar dat kan bij particulier. Maar dat kan ik gewoon bij mensen thuis. Gewoon om het huis. Dat kan schoonmaken klussen waren, dat kan klussen waren voor in de tuin. Of ik zeg maar bij festivals of dorpsfeesten, muntenverkeerpje of bandjes plakken. Ja, alles kan werden. Je kunt zich echt niet bedenken. En misschien werd iemand over zelf net op daar komt. Dat kan werden toch ziekte of weet ik wel wat. Of ja, kan ze volle dingen werden. Dan kan je dat doen. Ja, want Tjitske zei binnen 34 vrijwilligers, maar 4 van die vrijwilligers door het klusteam. Ja, we hadden dus bij 4 hebben we dat op ons naam. Daar hebben we een team van maken. En zodra die klussen dus binnenkomen, dan kunnen we dat gewoon lekker opschalen. En want we zijn uiteindelijk bij 34 mensen. Ja, dus elke die je kent misschien een beurt kreeg van. Ja, ja. We hebben een groepsapp uiteraard. En dan daar zetten we het in en wat beschikbaar is, die doet mij. Ja, want de World Service, die vrijwilligers. Ja. Wat voor leeftijd mag ik erom denken? Nou, wij gaan mij als leiding. En de jongste die het mij gaat, die is 16. En dan is het van 16 tot 24 is ongeveer de leeftijd van de jeugd die het mij gaat. En we hebben mijn zo'n leiding. Nou, en dan hebben we een hoofdleider, een algemeen leider, een bouwleider. En zo had we daar in Rwanda te gaan, had iedereen daar zijn eigen taken. En dan stuurt iedereen zijn eigen team aan. Een medisch leider, een collega van je, die gaat ook mee. En die zal dus direct ondersteunen. Nou, dan hebben we waar je dat ook vrij bij? Ja, dat is Dries Kaalsbeek. Ja. Nou, daar hebben we heel goed in. Ja, zeker. Die mag een heel goed delegeren. Ja. Dat is een grapje natuurlijk. Nee, maar stel dat is maar dat is wel mooi. Want de meesten dan van die vrijwilligers, waar komt die waaien, Johan? Welke omkrieden? Nou, je moet het gewoon de Broeksterwaard en de omgeving van Broeksterwaard, Dries en Waterswaard. Zelfs Oortjerk komt er niet aan wij, dus dat is nog vrij roem. En stel voor, hadden mensen een klus aan. Ik dacht, hoe 4 is in de regio? Want ja, had ze destijds door bijvoorbeeld in Franse jaren, dan is natuurlijk de reizen wat te 4. Ja, dat snap ik. Je moet gewoon een straal van 10 kilometer groen op Broeksterwaard. Ja, als je net op een kilometer natuurlijk, maar je moet wel een beetje aan rechtlijnen horen. Ja, want de meestal moet natuurlijk wel voor betalen wat je doel hebt. Ja, zeker. Het is ook een stukje sponsoring. Hè. Wie kan wel zeggen dat maar over ervoor halen. Maar ik bedoel, maar kijk, wat had je ervoor over? Het is ook een stukje sponsoring. Oh, dus de meeste maar eigenlijk zelfs zitten van. Wat het vrijwillig is. Ja. Het is eigenlijk soms wel een soort donatie bijvoorbeeld. Ja, vrijwillige donatie. De Echo Vreeg stuurt van hoe kom je een bedrag van €130.000? Ja. Het is iedereen die het mij gaat, die doet zelf ook een goed bedrag leidt die zelf in. Ja, maar ook wel heel, want alles moet ik betalen. Ja, dus en daarnaast dan ben we nog bezig met een MDT, dat is een maatschappelijke diensttijd project. Dat is een project waar mensen kunnen inzetten van belangeloos. Dus zo kun je bijvoorbeeld naar een verzorgingstehuis gaan om een bakje koffie. En daar stiert dan vanuit het Riek. Ik ben een bedrag van feest. En dan kan iedereen nog meedoen
van 16 tot 24 jaar. Dat zou ik boeten het World Service traject, zo dat kennen gemeentes stiepje dat ik. En nou ja, daarnaast hebben we nog allerlei leuke acties. Een sponsortrui, een hele leuke actie hebben we dit hier. Misschien het meest jaren na je wordt enthousiast erop binnen. Maar we leveren die krispakketten dit hier. En dat doen we met de plaatselijke ondernemers. En dat wordt een hele mooie kriestbarrelplank. Met al je mooie streekproducten uit de buurt. Het is natuurlijk net een verse barrelplank. Wat iemand wel even langer maken. Maar het wordt een hele mooie lange plank. En daar komen al je producten op. En best wel eens een kriespakket ergens hoors besteld. Vertegenwoordigt dit ook een waarde. En kan het jongens zeggen van, hey jongens, nou ik had 2, 3 of 400 nodig. En dat maatje we echt mij, bijvoorbeeld een salesdien is mensen die bezig zijn om van alles en dan wat te maaien. En die helpen ons erbij, mij de jeugdploeg dan. Een stukje dagbesteding, hè? Ja, een stukje dagbesteding bij dagbestedingshelpen ons. Ja. Dus zo kan ik meestal dan kriespakketten bij ons bestellen. Ja, want je hebt een ierestier, hè? Eigenlijk om het bedrag. Ja, en dan komt het natuurlijk, maar de kriespakketten komen mooi. Ja, zeker. Ja. Want heel nog af en toe de klosteam hadden ook kriespakketten. Maar als je zegt van, ik wil graag meestal bijvoorbeeld in de tuin hebben, materiaal. Broeken ze zelf, denk ik, hè? Van de meesten zelf. Dus. Ja, maar je kent je uiteraard nemen. Ik wil op mij. Ja. En had de meestal gezegd van, nou, dat lijkt me nog wat. Nou ja, Ruud, helemaal niet tussen, neem maar op. Hey, Johan, wij werken eens op contact op ziekje. Nou, als je kan Gerrit Jan houden dan, die hebben ons dat contact was gewoon is voor de opname wat spul op te nemen. En dan maken we een 0 site nummer hebben we daarvoor. Nou, ik zou zeggen van, zeg het maar. Ja, dat is 06 830 84 812. Dat is Gerrit Jan. Oké, nou ja, dus de meesten die kunnen uitsturen en ik wil rombeluisteren. Ze kunnen het als nog wat gesprek misschien hebben we wel romtje op de website. Dus het nummer wordt sowieso misschien even in uw stukje vermeld. Maar en de kriespakketten dan, dat is net eigenlijk hetzelfde nummer. Het kan maar zo net zo werden. Ik is hetzelfde nummer van België, maar we hadden ook een oornummer van inderdaad. Nou, ja, maar ze natuurlijk zal ik het aanstaan hiermee betrooien en dat we het even op een website zetten? En proberen op een website te zetten. Ja. En stel voor dat gaan we een website waar de meeste zeker. We gaan een Facebook en een Instagram, World Service Broeksterwaard. En daar kun je ook alle informatie op vinden. Daarnaast hebben we nog een hele mooie, als het inlogst bij World Service en de drukstop Broeksterwaard, dan krijg je ook alles deelnemers ervan. En dan krijg je ook precies ervan van wat voor acties dan we doen, waar het weer bij je wie ze daarvoor benaderd is, maar ook de andere acties. Dan kun je even zien wat we die in hebben en wat dat opleveren gaat. Dus daar staat er ook overal in Broeksterwaard, staan er flessenton, daar kunnen meestal lege flessen inleveren. Overal bij de kassen staan patjes, daar kunnen ze wat in wel dat ze het leuk vinden. En zo zullen ze dus af en toe eens even naar de door voorbij komen. Maar ja, of een zoekerbalactie, of een vioolactie. Nou ja, geven we er een prachtig mooi hier van maatje. Tjitske, Johan, tegen dan kwam je kamer binnen. Ik natuurlijk een van World Servants. Hè? En een prachtig succes van je, maar ook voor alle vrijwilligers die een zat bij door om het bedrag binnen te krijgen. En meestal zie het op. Bel je een iets klus gehad. Of een gewoon van een gezellig praatje. Ja, altijd welkom. De eerste klus, bedankt. De eerste klus is al binnen. Nou, als je. Zou jij het, Johan, hè? Janne? Nou, zo. Succes met alles. Goed zo. Dank u wel. Dank je wel.